Ik kom uit Zeeland, uit West-Vlaanderen. Als ik mijn dorpje uitga, ben ik in België. Dat hoor je misschien ook wel een beetje aan mijn accent. Leuven, dus universiteit. Hengelo. Bitchem. En het was mijn eerste keer en het viel mij mee. De eerste keer 3 dagen. Tweede keer. Het was hartstikke mooi weer, niet echt super warm, gewoon lekker goed weer. Een aangename tocht. Alle dagen meegelopen. Ideaal wandelweer. Ja, perfect. Geweldig, maar de hele tocht is mooi van Franeker naar Dokkum. Ja. Geweldig, gezellige intocht hier ook weer. Ja, mooi. Geen blaren, helemaal niks. Ik heb goede schoenen, ik ben goed voorbereid. Ik denk dat ik 5 blaren heb. Geen blaren, niks, geen enkel probleem. Veel geoefend? Nee. Dit is de zantigste keer dat de kuiertocht georganiseerd wordt. Een feestelijk programma in de laatste etappe die sneeuw houden wordt. Bij de start daar doen we wat extra's om de wandelaars de stad uit te brengen. En dan hebben we op verschillende locaties hebben we dus allerlei feestprogramma's. Alleen ik juist er al dat er 15 mensen dus of net starten binnen of uitvallen binnen. De hoofdzaak is onvoldoende traind. De oudste die is 84 en die rent al voor de 44ste keer mooi. En de jongste is 16. De tweede dag is over het algemeen de zwaarste dag. Maar als je ingevriend zit, ja, dan krijg je vleugeltjes en dan is elk pintje is goed.